heel graag. En mijn papa dacht, hier kun je van alles bij leren. En daarom ben ik hier ingeschreven en doe ik hier mee. Samen met Jari zijn er nog 40 andere kinderen die gisteren en vandaag deelnemen aan de keeperstage hier in Vissenaken bij Tiene. Het is een initiatief van de Tiense Keeperschool. Zo'n 10 professionele keepers leren de jongeren de kneepjes van het vak. We hebben in het verleden ook gemerkt dat er in bepaalde clubs niet altijd de middelen zijn om een echte keeperstrainer aan te trekken. En daarom zijn we toen gestart met een voetbalschool waarin dus keepers echt wel 2 volle dagen aan het trekken komen. De jongeren komen hier soms van heel ver, speciaal om hun keepersvaardigheden bij te schaven. Michiel neemt al jaren deel aan de stage. Ik heb hier in al die jaren heel veel geleerd, zoals hoe dat je een bal moet pakken, hoe dat je moet vallen. Eigenlijk alles heb ik hier geleerd van mijn keeper zijn. De stage gaat bijna ieder seizoen door op een andere plaats. Kinderen tussen 7 en 15 jaar kunnen deelnemen. Jongeren die eigenlijk keeper zijn in een club. Maar we hebben ook jongens die hier voor de eerste keer is gekomen zijn om keeper te willen worden. En dan spreek ik aan de leeftijd van 7, 8 jaar. En die hier eigenlijk de microop te pakken hebben gekregen. En echt wel keeper zijn geworden. Kei tof, het kan niet beter. Echt waar. Lekker eten, goede trainers. Super. Ik vind het eigenlijk heerlijk om hier te zijn, om hier mijn vrienden bezig te zien. Gelijk daar, hoe dat ze op de dekblad willen shotten, maar het lukt niet zo ver. Wie geïnteresseerd is, kan deelnemen aan de volgende keeperstage. Die vindt plaats in de paasvakantie volgend jaar.